Ik ben Jaap Kramer en in het dagelijks leven ben ik klompenmaker. Ik ben Aliek van Nes. Ik woon hier op het dorp in Ellewoudsdijk. Op het moment werk ik bij de pakketpost. Ik ben Tony Kramer en ik heb in Goes een winkel, Tony Edelstenen en Mineralen. En ik ben masseur aan huis binnen heel Zeeland. Hoe doe ik het anders? Nou, het masseren is heel simpel, dat mag gewoon niet meer, dus dat doe ik nu ook niet. Het masseren was nog mijn fulltime inkomen, want die winkel ben ik erbij begonnen in december, afgelopen december. En zomaar 2 dagen in de week, kijken hoe dat loopt, hoe dat zich ontwikkelt. Nou ja, en nu mag ik niet meer masseren, dus heb ik alle tijd om in de winkel bezig te zijn en om die groot te maken. Voor ons is er veel veranderd. We hebben natuurlijk geen rondleidingen, de toeristen zijn er niet, alle markten zijn er niet. Dus voor ons is het een behoorlijke impact ook op het hele verhaal. Heel veel staat even op pauze, heel veel gaat even wat rustiger aan. Ja, geeft tijd voor wat reflectie, geeft tijd voor wat echt belangrijk is. Nou, wat ik dus positief vind aan de situatie is dat ik zie dat de winkel die ik begonnen ben, dat die nu dubbel zo hard draait eigenlijk, omdat het masseren nu even niet kan. Het erin is dat de mensen uit de regio ons beter weten te vinden en dan we eigenlijk toch heel veel contacten hebben met de mensen ook in de buurt en dat doe je dan ook weer wel goed. De lichamelijke afstand. Ik ben altijd heel erg van het knuffelen en het 3 kussen geven en ook met klanten. En dat is er nu even niet. Ja, er staat heel veel stil en er is heel veel rust op straat. Maar dat is niet met een positieve grondslag. Het gaat om angst voor gezondheid, angst voor de ziekte. Dat kan ik niet positief noemen. Vrijheid, dat mis je natuurlijk nu ook wel een stukje. Vrijheid is dat we geen oorlog hebben, maar vrijheid, een stukje dat we nu missen, is eigenlijk, missen, is dat je beperkt bent in je doen en laten. Vrijheid, dat kan ik het best omschrijven aan de hand van 2 situaties. De tastbare vrijheid, heel concreet, zit hem voor mij in het zelfstandig ondernemerschap. Dus ik wist vanaf mijn 18e al dat ik niet voor een baas wilde werken, maar zelfstandig ondernemer wilde zijn. En vanaf mijn 21ste is dat ook gelukt. En de ontastbare variant van vrijheid, dat zit hem in het gevoel dat vrijheid in mezelf zit. Met open blik kunnen blijven kijken. Zelf kunnen blijven kijken. Zelf kunnen blijven nadenken. Nou, eigenlijk om op dit moment juist op de vierkante meters die je tot je beschikking hebt en binnen hetgeen wat nog mag en kan, om daar nu echt optimaal alsnog je creativiteit daarop los te laten. Ja, dus met zo'n open mogelijke blik blijven kijken. Ook juist naar elkaar in. En altijd de discussie, altijd de dialoog aangaan. Altijd. Je komt ook extreme meningen tegen of dingen waar je het echt niet mee eens bent. Maar als je dat gaat afstraffen, als je dat de kop in gaat drukken, als je dat met geweld probeert op te lossen, dat is geen oplossing. Ik zie dat de mensen nu in de regio en in de andere gebieden ook meer waardering en respect voor elkaar hebben. Dat is ook kopen en lokaal. Ik hoop dat de mensen dat blijven voelen en dat ook blijven uitdragen. Mezelf. Ik heb volgens mij best dingen redelijk in beeld. Maar hoe ik er zelf mee omga. Nee, ik ga me dan enorm zorgen lopen maken. Nou, daar zit er een grote bobbel op, dus ik wil niet persoonlijk worden.